Ja, dames en heren, welkom bij een nieuwe uitzending van Venray in Bedrijf. En ook vandaag ontvang ik hier in zaal 7 aan deze tafel weer een aantal ondernemers die komen vertellen over hun onderneming. Ja, en als eerste hebben we hier Briensveld Uitvaartverzorging. En dat is een bedrijf in de regio Venray dat uitvaarten verzorgt. Waren uitvaarten vroeger standaard, nu is dat wel anders. En Gerrit Arts startte dat bedrijf. En sinds een paar jaar is ook zijn zoon ingestapt, Roel. Ja, en samen komen ze vertellen wat er allemaal komt kijken bij het runnen van een uitvaartonderneming. Dames en heren, Gerrit en Roel Arts. Ik hoorde jullie de fans hebben meegenomen. Ja, zeker. Ja. Ja, Gerrit, jij bent ruim 20 jaar geleden begonnen. Ja. Hoe zag jouw bedrijf er toen uit als je dat vergelijkt met hoe het er nu uitziet? Nou, ik ben met niks begonnen, vooraan, dus het bedrijf bestond niet. 20 jaar geleden. En ja, ik ben begonnen als, ik kom uit de zorg. Ja. Heb me goed voorbereid natuurlijk op, uitvaarten is toch een heel andere tak als de verzorging. Ja. En het zag er zo uit dat, toen was het nog in de tijd dat de pastoors eigenlijk een beetje bepaalden van hoe het in de kerk ging. De meeste mensen waren nog redelijk standaard, de uitvaarten waren redelijk standaard. En toen ik begon had ik wel het idee van, ik wil het in ieder geval een beetje anders. In ieder geval zo van dat we de mensen, de nabestaanden, dat we er goed naar gaan luisteren en goed kijken wat willen hun, wat is hun behoefte om op een goede manier afscheid te kunnen nemen. Maar je zegt, je bent met niks begonnen, je werkte dan gewoon van thuis uit? Ja. Aan de keukentafel? Ja, precies. Zo is het begonnen, aan de keukentafel. En we ontvingen daar wat toeleveranciers en zo. En dat hebben we inderdaad aan de keukentafel gedaan. Ja, en als je dan kijkt naar hoe het nu is, hoe ziet het er nu uit? Misschien dat jij kan aanvullen, Roel? Ja, het is nu een bedrijf, het is gegroeid. Het is natuurlijk in 20 jaar, want het bestaat nu 20 jaar, zijn we toch gegroeid. Er zijn wat werknemers bijgekomen. Ja, we hebben meer uitvaart, doen we. Je maakt naamsbekendheid. Dus ja, zo groei je toch tot een. Maar zit je nog steeds thuis bedrijf aan de keukentafel? Nee, dat is veranderd. Want jullie hebben een eigen bedrijfspand. Ja. Nou ja, we hebben het kantoor aan huis, om zo maar te zeggen. Ja, maar dat is wel een aparte ruimte en vroeger was dat gewoon in huis. Ja, absoluut. Hoe ben je er eigenlijk ooit toe gekomen om uitvaartondernemer te worden? Ja, daar word je niet zomaar, inderdaad. Nee, daarom vraag ik dat. Nou, ik werkte in de zorg en ik zat op een punt van dat ik echt wat anders wilde. Nou, dan ga je kijken van, waar liggen je krachten, waar liggen je zwaktepunten. En de uitvaart begon me op een gegeven moment te trekken. En toen had ik iets van, ik wil dat wel doen. Dat lijkt me wel een geschikt beroep in de zin van waar ik mijn kwaliteiten wel in kwijt kon. Ja. Maar het was toen nog, wat ik straks ook zei, het was heel standaard. Ja, vooral de pastoor bepaalde hoe hoe de uitvaart eruit zag. Ja, nou, het was heel standaard. Dus het gebeurde eigenlijk altijd op eenzelfde manier. En alles in het zwart en alles. Ik had iets van, ik wil dat wel doen. En dat lijkt me wel heel boeiend, heel apart. Maar dan wel op een iets andere manier. En wat was dan dat iets andere? Nou, dat we de mensen, de nabestaanden, dat we er goed naar luisteren. Goed kijken, wat willen hun? Wat is hun behoefte om een uitvaart te regelen? Wat is hun behoefte om afscheid te nemen van degene, hun dierbaren? Ja. En het hele persoonlijke. Dus dat je echt heel nadrukkelijk luistert naar mensen. Heel intensief met die mensen die komende dagen doorgaat om die uitvaart en afscheid te regelen. Daar kom ik zo even op terug. Want toen je klaar was met je studie, ben je toen meteen bij je pap begonnen of heb je eerst nog wat anders gedaan? Nee, ik heb HBO-verpleegkunde gestudeerd. Ja. Toch ook weer in die zorg? Toch ook weer in de zorg, ja. Het is toch weer hetzelfde pad een beetje. En ik wist gewoon, ik moet iets met mensen gaan doen. Dat trekt mij, het sociale contact, dat vind ik gewoon mooi. Dat wil ik in mijn werk blijven doen. En in de zorg, toen ik de opleiding deed, toen zag ik al een en ander veranderen. En de zorg als verpleegkundige, dat trok mij steeds minder. Dus dan ga je toch eens nadenken van, wat wil je nou? Kijk, je hebt een opleiding die duurt 5 jaar. Nou ja, dat wil je niet weggooien. Nee. Dat doe je niet voor niks. Maar je zoekt naar wat sluit dan aan. En ik heb dan het geluk, mag ik het even noemen, dat mijn vader dus een uitvaartonderneming is begonnen.
En dat ik mij daar ook wel toe getrokken voel. Ja. Ik vond het altijd interessant. En ik heb nu de kans gekregen om het te gaan ervaren. En die kans die heb ik en hoe is dat om met je vader te werken? Is dat te doen? Soms wel, soms niet. Ja? En hoe is dat voor jou dan? Soms wel, ja, soms wel, soms niet. Laat het daar maar bij houden. Ja, nee hoor, dat gaat prima. Ja. Even Gert, je zei het al, hè, die uitvaarten zijn veranderd ten opzichte van 20 jaar geleden. Veel persoonlijker geworden. Welke veranderingen zie je dan nu vooral? Nou, vooral het persoonlijke. Dat we heel intensief met de gezinnen kunnen omgaan. Echt goed kunnen kijken wat is hun stijl van leven. En op die stijl willen ze ook, dat we de mensen ook aanbieden om op die manier van leven ook afscheid te kunnen nemen van het leven. Maar even naar de toekomst, heb jij al plannen van, die koers ga ik varen? Er zijn zeker plannen om het in de toekomst over te gaan nemen. Ik weet nu van, dit is het werk wat ik wil blijven doen. En ik zou het mooi vinden om het voor te zetten, het bedrijf. Dus die plannen die liggen er. Hoe lang dat gaat duren, dat zei je wel, dat hebben we geen vaste periode voor, maar dat kijken hoe dat gaat. En goed, ik ben jong, ik heb ambities, en het wil niet zeggen dat ik heel groot wil, dat ik heel veel wil. Maar ik wil vooral, zoals het bedrijf nu is, want het is gewoon een goed, mooi bedrijf, dat wil ik vasthouden. Met die gewoon visie de kwaliteit die jullie nou bieden, die wil je kunnen waarborgen. En die uitvaartbranche die is volop in beweging. Er is zelfs eind september hier een beleefbeurs, dat is een 50-plus beurs. En daar is een heel uitvaartplein, heb ik begrepen. En daar hebben jullie natuurlijk ook een plaats op. Wat moet ik me daarbij voorstellen? Nou, wij gaan er staan als uitvaartonderneming. Maar er staan er meer dan? Nou, er staat iemand die balsemingen doet. Er staat iemand die rond de fotografie doet. De natuurbegraafplaats Venlo is er ook bij aanwezig. Dus al een heel plein eigenlijk waar... met allerlei disciplines die op een of andere manier met die uitvaart te maken hebben. Ja. En waar is die beurs? Die is hier op... in de evenementenhal. Verder 11 november. Dan is er ook nog een heel bijzonder Alzheimer café hier in Venray. Dat heeft het thema dementievriendelijke uitvaartzorg. Kunnen jullie daar tot slot nog kort iets over vertellen? Wat dat dan is? Nou ja, kijk, wij proberen binnen ons bedrijf de kwaliteit hoog te houden door ook scholing aan te bieden, ook bij onszelf, bij onze medewerkers. Daarmee hebben we sinds kort het keurmerk voor dementievriendelijke uitvaartzorg. Dat je in Nederland zie je toch heel veel mensen die met dementie achterblijven. Die mensen die hebben volgens ons ook gewoon goede begeleiding nodig. En daar vragen mensen ook om. En dat keurmerk hebben we dus behaald. Ja. En wij willen nu bij het Alzheimer Café willen we daar mensen kennis mee laten maken. Ja. En dan gaat het erom dat iemand met dementie, die verliest zijn of haar partner. Precies. En hoe ga je daar dan mee om tijdens een uitvaart? Dat die niet verloren gaat in het geheel en dat hij goed betrokken raakt ook bij dat afscheid. Dat is natuurlijk heel belangrijk. En bijzonder. Goed zo. Zeker. Ik hoor het wel, volop plannen, nog heel veel te doen. En ik wens jullie daarbij heel veel succes. Dank je wel. Dank jullie wel. En jullie krijgen een groot applaus. Luister maar. Goed zo.